volgens mijn ouders, ik was de stoutste. Ik luister niet, want als ze A zeggen, dan doe ik B. Dus jullie weten hoe het was vroeger. Met opvoeding, als je B zegt, dan heb je een heel serieus probleem, want dan heb je geen respect voor je ouders en voor je hele familie. Dus je krijgt op je donder, en behoorlijk. En dat was precies hetzelfde op school. Dan krijg je ook van de fraters op je donder, en dat was geen grapje. Keihard slaan, en echt slaan. Dus van de 4e en de 5e klas ben ik overgegaan wegens leeftijd. Van de 5e naar de 6e wegens leeftijd. En op de lagere LTS, laagste technische school, kwam ik een leraar tegen, Umberto Agustin, vergeet ik nooit meer. Hij vertelde mij, je broer was een van de beste van de klas en van de school. Je moet ook iets doen. Jullie geloven me niet? Ik was van de eerste klas tot de 4e de beste van de school en de beste van de klas. Toen dacht ik moest weg van Bonaire. Ver weg, want hoe dan ook, de pijn van de frase deed me wel pijn. De pijn van slaan voelde ik het als pijn. Ik kwam in Nederland en ik heb geluk gehad. Toen iemand heeft mij verteld, je moet naar Ria. En daar ben ik geweest. En ze hebben mij geholpen. Ik denk 5 maanden, 6 maanden. Ik was in staat als mens dingen te doen dat heel erg was. Want er was een pijn die ongelooflijk was, dat je niet kunt vertellen wat het is. Daarom, vandaag is een bijzondere dag. Ik sta hier als directeur van de Jogas Bonaireano en ik denk aan die kwetsbare doelgroepen en ik denk, wij moeten deze groepen gaan helpen. Ze hebben hulp nodig. Net als ze hier staan vandaag, morgen zijn hun aan de beurt.